Ekjran! Laat ons topranen en God kennen leren. Welkom lieve vriend, welkom to het programma ekjran. Dankzij dat je vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier vandaag met mij Abram Friessen. Abram, welkom hier to het programma, dat eerste maal, niet zo? Dank je. Abram, kan je me eenmaal kort voorstellen? Wie bent u? Ja, zoals eerder, ik ben Abram Friessen. Ik woon in Chihuahua en ik ben 18 jaar oud. Oké. Zo, ik had je al een beetje kennengelernt over de laatste paar maanden. Zoveel bereikt die kennengelernt, zoveel dollar vrij ik me. Zo'n jongen, schmakken jong wat voor Jezus leven redt. Dat is wat we vandaag van hier willen. Hoe vangt die leven aan? Waar wil je niet kent en zo weer? Ja, ik was eenmaal ganz kort mitteilen van mijn leven. Ik ben 3 jaar als mijn vader starf. En dan, nu dat ging ik dan naar de school, plus naar de dorpsschool. En ik had ook veel geleerd, gehoord ook. En als ik meest 13 jaar weer, dan bevrijd mijn ma zich vraag. En dan trok we naar een andere kolonie, naar Valdenaibo. Dat is hier in Bolivie, niet zo? Ja, hier in Bolivie. En dan, als ik 14 jaar weer, dan kwam ik ook op de goosnap. En dat is de meeste dat kan, dat leven wat du is. Dat is zuiden en alles, niet gehoord. Zo du merkst met het ganze leven? Ik weer ook van de verste van dat. Oké. En zo, dan als ik 15 jaar weer, dan ik mijn vriend wieder in dat kletten zag. En we waren ons einig, we waren maar nu bij daar voor, de wonen zijn wat een beetje zijn. Wat we maar land naar het weg voor. Zo. We waren ons einig, we waren door aanvaren. We wisten dat is een bibellezer gaat, wat de ganze bibelbaan had. En we hebben ons aangehouden. En dat mijn Maria schept terugnemen. En we hebben dat aan ons vrouwen zaten. En we hebben dat voor ons gebruiken wat we dan wel. Wat dan vielleicht niet zo'n goede moet zijn. En ja, maar had hij niet zingen. En we spelen op voet. Hij had zo'n grote lief voor ons. We waren dus welkom en alles. Maar ja, de mensen hadden ons geleerd dat we een slechte mensen. En we spelen dat op voet staat zo weer. En we hadden aber wat fertig gegeven dat we door waren. So. Dan voeren we door den oven weg, maar hij zei, we kunnen wel eens naar voren komen. We waren welkom. En dan de nächste week voeren we door vraag gaan. So. Dan luidt hij ons ook aan, we kunnen ook met de Bibelstellen voeren, dat we allemaal daar dat zo is, dubbels op de kolonie. En dan voer ik ook allemaal met alle weg. Eerste paar maal dat ik naar zijn plek, maar dan verging mijn mensen voor. En dan zie ik, we waren niet meer plichtgesmet voor, we waren ganz vrij. En dan gingen we allemaal bij op de aard en dan kwam je naar de aangevaren. Dan voeren we met de Bibelstellen. En de mensen die waren dat alle aan, die wilden dat niet aan. Zo, en toen op de Bibelstellen, die beteer ik me dan. En dan woon ik nog een paar maanden bij mijn ouderen. En dan verluid ik van de kolonie. Ik was dan 15 jaar. Zo, en dan woon ik 1,5 jaar in Marenland. En dan werd ik al bekeerd. Zo, ik voelde ook aan mijn church. Denk ik zo schijn en alles. Maar mijn leven, dat blijft krijg geworden. Dat eenmaal weer wordt van aanvang weer. Basically uit geloofsleven. Dat blijft door. Hoe ik me bekeerd had, dat blijft dat. En zo, dan had ik er 1,5 jaar gewoond en dan trok ik naar Chihuahua. En toen heeft me dat niet zo gezegd dat ik niet naar het werk varen. Ik voerde me naar het werk, ik de jeugd, maar op weer van aanvang. En dan blijf ik thuis. En dan in 2020, oktober 4, dan werd ik vroeg mijn onkel mee als ik me hier wil
tafel laten. Hier in het leven kwijt. Zo. Ik zei, ja, ik wil dat. En dan leid ik me door de tafel. En ik voer ook meest alle zondag dan hier naar de kerk. Ik zou schijnen, maar dan moet ik me remote. Dan wil ik thuis een bad blijven slapen aan den tijd. Dat is veel zin. Ja, dat is veel zin. En dan, wenn ich dann nach Las fahre, dann will ich nach Kerk checken, aber das ist lang nicht dort, wo ich nach der Kerk fahre. So, und dann wir op 2021. Dan eenmaal werd ik aan dat het door Bibelschool geven, op Chihuahua. En ja, ik werd me einig, ik wil dat ook doen. De Bibelschool gaan. En toen leer ik pedagogen dan kennen, dat zijn mijn schoolleraars. En ze hadden dan, ze leren me door dan ook kennen. En ze kan je dan plus reden van mij. En een dag dan kwam Abram Friessen, no pedagogen. En zei ze, du fehlt mij mensen wat du met naar kolonie voeren, ze dat. Te evangeliseren. Ja, graag. En zo, dan pedagogen hadden aan mijn naam gegeven, dan kan hij me vragen als ik dat wil. En een week op Abram Friessen me aan, ik zei dan, voetst jou, ik wil dat doen. Zo, dat is nu een paar maanden terug. En van dan aan voor ik alle week naar de kerk. Ja, dat is heel schön. En dan ben ik bestaan. Ik word gejoen, zijn ons overwis. En dan doe ik zondag nog naar de kerk. En dan voor ik op aan zondag namiddag ook al nog met naar de kolonie. Einfach aan alle mensen van Jezus te vertellen. Ja, graag. Eenmaal ook al aan zondag Samarius. En zo, en dat is wat niet zo schön gaat. Wat ik kan voor Jezus doen. Dat doe ik niet plus voor mensen, maar dat doe ik voor Jezus. En zo, nu dat ik niet meer plus thuis veel in bad blijf, nu kan ik veel klarer zijn wat Jezus met mijn leven wil doen. Dat ik maar schaffen ga, niet plus veel zijn. En zo, dat is plus zoveel schijner, dat leven met Jezus te gaan als dat koloniesleven, maar ik wilde weer een kolonie verdammen. Dat is graag. Wat betekent dat voor die, dat du, nu dat je gevangen hast, dat du anderen dat was ook met dein, wat Jezus aan die doen heeft, dat du geraad bent. Wat merkt dat in die banen? Dat betekent bij mij plus, dat is eigenlijk naar God is, dat ik in zo'n leven als ik hier ga, dat mijn leven nu ganz omgedraaid is. En dat ik niet kan voor een leven, dat is plus zoveel schijner. Dat is een beetje riedelijk. So. Ik kan me graag denken, ik geloof dat we op Casa Pesca dan vroeg ze me gleich mal krijgt deze vrouw, wou die dat mal kennen dan, aber für die wat niet weet wat Casa Pesca is, dat we een stad wo Mana uitvaren dan en versen dan en jaren dan en dan ook nog van Jezus vertalen dan. En so wat hier in Bolivien aber jeder Jahr gemerkt. So, dat we, ik weer en hij weer ook en dan had we, du leer ik am Kerne erreichen. Dan zei ik even einmal zu mir, dat hij wil ook mal uitkomen, hij wil ook mal predigen. En waar hij dat doen kan, ik weet waar we toch beden kunnen. Nu zijn we geweest Monate, oder vielleicht bald een jaar later. En nu kan ik zijn woordgaten die alles gedaan heeft van dat gebed, dus waar hij die denken en die handelen veranderd heeft. En ik voor hem zei dat, ja. Ja, en nu kan ik einfach plus zo klaar zijn. Ik kan eerst ook al, ik wist dat God van mij wil dat ik zal uitgaan en evangeliseren. Maar ik blijf plus zoveel. En dan kan God mij ook gebruiken tot wat hij wil. Ja. So nu dat ik mij mal bij mij, nee, wie gaat mij goed doorgaan, daar dan doorgaan. Zo. En ik ga toen weer naar de Bibelschool hier in Bolivia. En dat is ook zo fijn. Maar voor de Jugendlichen, wat geïnteresseerd zijn voor Bibelschool dan, ik wil nächstes jaar een paar jaar varen
Chukum Chöl ansikt hat. Dat is een mission Chöl. Så nästa Jahr will ich da fahren, da ich Schule da gehen. Wow. Dat is voor 5 maanden. En dan wil ik terugkomen en dan wil ik een mission arbeiden. Wow. Dan wil ik ganz terugkomen en evangeliseren. Wow. Ich freue mich wirklich, was du die Feriennummer hast und ich sehe die einfach damit. Und ich sehe, du hast die Bibel hier aufgeschlagen. Was liegt dir im Hort von der Bibel? Ja, wat ich will lesen, was mir wichtig ist, dort sage ich in 1. Petrus 1, Vers 23. Dort nie leben, dort jene haben, habt ihr nicht von den Älteren gekriegt. Dort leben, dort euch geben, dort verjährt. Dort nie leben, wat ewig bleiben, willst dort kämpfen Christus, durch Gott sein ewig Leben geburt. Amen. So soll schein, Gott sein ewig Leben geburt. Du darfst sie ich zum Glauben gekommen, habe ich mein Leben könnt den Herrn übergeben. Und wenn du ein Jugendlicher bist, was das hier dann sagt, und wenn du von der Kolonie bist, ich will die nicht mehr merken, von den Älteren weitergehen. Ich sehe dort. Ich wohne mit meinem Bruder top. Ich sehe eine Familie von 12 Kindern. So, ich sehe dort 2 von Jüngsten und ich komme dort erste zum Glauben von meinen Schwestern. Du Lothar plus noch ein Bruder. Und ich will die merken, dass dein Leben von dir nach den Herrn übergeben. Wenn du das hier bist, und dort ist es so viel schöner, wie morgen weiß wir nicht, als wir noch wollen leben, als wir noch was die Gelegenheit sind. Vielen Dank schön eben. Vielen Dank schön für diese Möglichkeit in der Wien. Und dort würde ich auch die Wünsche wählen von dir. Lieber Tauhira, die auf dein Leben Jesus. Check das erste nur an. Da hat nie das Leben. Unsere Eltern können uns das Leben hier auf ihr geben, aber nicht das nie Leben in Jesus Christus. Dort kommt das einzig allein Jesus geben. Und kommen ran an Jesus. Wenn die das Zeichniss mitgegeben haben, dann frage ich die, dass die das mitteilen, dass die das in den Facebook, WhatsApp, wo immer das mitteilen, dass viele das sein nicht kennen. Und das können sehen sein für die anderen Menschen auch. Für nun möchte ich die Gottes Segen wünschen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ekjran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.